Welkom bij de perspresentatie. Wow. We Will Rock You. Het is gewoon te gek dat nu alles is bekend, alles is out in the open. Het is super leuk aan zo'n dag dat je de hele bubs bij elkaar hebt. Je kunt al lekker elkaar beter leren kennen. Al die mensen zijn zo waanzinnig goed. Ja, het leuke is dat we altijd non-replica musicals maken. Dus het is niet wat je ooit een keer in Utrecht gezien hebt of waar ook. Het is een nieuwe, eigentijdse, frisse We Will Rock You. Albert, ik kom net met zo'n gouden award. 50.000 tickets en we moeten nog 3,5 maand tot de première. Dat belooft wat. Wij moeten nog gaan repeteren. We moeten de theaters nog in. Maar er zijn nu al 50.000 kaarten verkocht. Vanaf maart 2026 staan we in een theater bij jou in de buurt. Als je die tickets nog niet hebt, ik zou maar opschieten. Hier wil je gewoon bij zijn. Dus wil je dit niet missen? Boek gewoon je kaartjes online en kom lekker naar de show kijken en meezingen met de grootste hits van Queen.